Een mooi bos gereerde rozen voor die leefde op Valentijnsdag. Dat is de meest voorkomende blom die ze bij Hilde daar in de Westereen op de Dij van de Leefde verkeepje. Het is dan ook een dij vol met positiviteit. Het is gewoon het leukste omdat die leefde of die Valentijn gewoon verrassing is mijn blom. En dat, het is eigenlijk een beetje traditie, maar het komt natuurlijk ook wel wat uit Amerika wij. Maar nou ja, goed, dan is het leuk. Of is maar één roos. Het is gewoon die verrassing even en dat is leuk. Juist wie ik heel leuk ben, een bandje die wil voor een mem of voor paak en beb even wat haar. Het is ook een aardig ietsje en het is gewoon leuk. Ek Reini Elsinga kwam del in de Westereen en kocht ek wat speciaals voor haar liefste. Ja, ik ben hier voor Valentijnsdag hier natuurlijk. Ik dacht voor mijn paken. Ik zal even een mooi bosje brengen, steeds maar. Ja, omdat ik wel vind dat iedereen leeft, verdient het eigenlijk. Dus pakens en beppers natuurlijk. Hè. Ik vind het wel altijd belangrijk om... het is sowieso belangrijk om samen te wezen en wel waardering te doen. Ja, zo. Een bosje blommen is net het enige dat ze bij de blommenzaak keepje kennen. Het verskaat is grut. Een mooi cadeau voor Valentijn is dan ook savoen. Vooral rederrozen, een hartje erin en gewoon gemengde boeketten, maar van alles eigenlijk. En wat was er dan uit, Jan? Hè? Ik bedoel, één rederroos is echt hartstikke mooi. Maar zei ik wil toch even een mooi grut gemengd boeket, is echt leuk. We staan hier bij het Lauwersmeer, op een van de leefdevolste dagen van het jaar, Valentijnsdag. Volgens Preplay is dit een van de romantische hotspots die er binnen. En dat is wel te zien. Wat een leefde hier in de loft.